Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor akkerbloemplukranden. Zoiets, hè? Toch? Ja, bijna goed, Jan. Bijna goed. Nou, jij corrigeert me zo, want wie is er weer aangeschoven? Weer aangeschoven is Arnold Mannaert. Ja. En ik probeer te vertegenwoordigen de agrarische natuurverenigingen in Zeeuws-Vlaanderen. Zijn de agrarische natuurvereniging Groene Hoogst in Oost-Zeeuws-Vlaanderen en Bloeiend West in West-Zeeuws-Vlaanderen. Oh, we hebben gelijk de link naar West-Zeeuws-Vlaanderen. Juist. Maar jij zit eigenlijk voor iemand in de plaats die vanavond eigenlijk niet toelichting kon geven. Kun je even de naam noemen en de minicamping? Nou, in ieder geval hebben we in de route van de bloemplukakkers zijn we geweest bij minicamping De Katshoek. En Monique van Kampen de Winter wilden we graag in beeld brengen, om daar wat over te vertellen ook. Maar helaas kon die vanavond niet, begrijp ik. Nou, dank je wel dat je hier toch aan kon schuiven, want we zijn met het eendje op pad geweest. 21 juli, als ik me goed begrijp. Precies. En dan zijn we bij jou begonnen, ondersteboven. Steek van wal, alsjeblieft. Nou, we hebben een hele kleurrijke dag gehad, Jan. Je was er zelf bij. En in je eentje is het altijd gezellig, zoals ik maar bijna zeggen. In een lavendelblauw eentje. Ja, lavendelblauw eentje, ja. We hebben heel veel kleuren bloempjes gezien. Ja. Maar we hebben ook heel veel soorten akkers gezien. Ja. En dat heb ik geprobeerd op die dag aan je te tonen. Is dat niet alles een bloemplukakker is. Nee. Daar ging het eigenlijk over. En welke bloemplukakkers zijn aantrekkelijk genoeg om met de fiets of met de auto naartoe te rijden en een bloemetje te plukken. Ja. Want we hebben met de agrarische natuurverenigingen geprobeerd om door heel Zeeuws-Vlaanderen een aantal bloemplukvelden te arrangeren. Waar mensen voor €2,50 of voor weinig geld een mooi boeketje bloemen kunnen plukken. Waar wij van denken toch die een week blijven staan. Dus die toch goed genoeg zijn. Dus niet zomaar even een veldboeketje, zal ik maar zeggen. En die kunnen ze bij jou plukken? Kunnen ze onder andere bij boerderij ondersteboven plukken in Ossenisse. Aan de Westdijk. Hebben we een mooie foto van. Daar zijn we begonnen met je eentje. Ja. Maar het zou tekort doen. Daar zijn we begonnen inderdaad, dat laten de foto's ook zien. En Annie staat vervolgens bij de foto's bij de meisjesogen. En we hebben geprobeerd bij alle bloemplukvelden min of meer ook een bepaalde bloem in beeld te brengen. En bij ons was dat de meisjesogen die dit jaar niet meer in het pakket zit, eigenlijk in het zaad zit. En waarom is dat? Ja, dat is zo dat elk jaar kiezen we een bepaald mengsel van bloemen. En soms is het ook goed om je mengsel te veranderen. Omdat als je 2 jaar of 3 jaar achter elkaar een mengsel hebt, een bepaalde bloem kan gaan overheersen. Oh ja. En dat is bijvoorbeeld in dit jaar was dat duidelijk zichtbaar, ook in ons bloemenveld, dat het grote akkerscherm kan heel goed tegen de droogte, blijft ook nog een beetje over van vorig jaar. En als je niet oppast, overheerst dat, dan wordt het een heel wit veld. En dat is niet de bedoeling, het moet een leuk mooi veld worden. Ja. Maar we zijn bij ons begonnen, maar dat gaf me ook eigenlijk gelijk de gelegenheid om, ik wil niet tekort doen aan het feit dat we in een cluster zitten met boeren die veel aan de natuur doen. En die niet alleen een bloemplukveld hebben zoals bij ons, maar je hebt ook bij ons gezien, we hebben ook patrijzenakkers. Ah, ja. Die eigenlijk zijn om de vogels die onder bedreiging staan, en dat zijn niet alleen de patrijzen, maar ook de gele kwikstaart, de graspieper, de veldleeuwerik, om die ten dienste te zijn. En maar daar mag je niet in plukken? Daar mag je niet in plukken. Oh, ja. En een bloemplukveld mag je wel in plukken. Oh, ja. En we zijn van ons af op de dijk gereden richting Zaamslag, dus linksaf naar het zuiden. Ja. Maar als we naar het noorden waren gereden, hadden we iets verderop een vogelakker gezien. Oh, ja. Die hebben we overigens onderweg nog een keer gezien. Oh, ja. Maar die vogel die is van George Hermans op Ossenisse. Oh, ja. En ik zou George tekort doen als ik alleen op onze patrijzenakker zou wijzen. Ja, maar die zit ook in die cluster. En die zit ook in die cluster. Oh, ja. En aan de andere kant, aan de oostkant van ons, hebben we Gerard Magnus, die een hele mooie akkerrand heeft. Oh, ja. En ik zou tekort doen als ik die niet noemde. Maar we zijn die kant niet uitgereden. Nee. Want we zijn eigenlijk op zoek gegaan naar bloemplukvelden in Zeeuws-Vlaanderen. En dan zijn we naar het westen gereden. En toen zijn we verder doorgereden naar het westen. En wat was het volgende adres? Nou, het volgende adres waar we naartoe gingen was eigenlijk een klein beetje... het was een veld vlak bij Zaamslag, net voor Zaamslag, bij de rotonde van Zaamslag. Kun je nog herinneren wellicht. En daar zag ik een veld, maar dat was geen bloemplukveld. Nee. En toen kwamen we erachter, er was toevallig iemand in het veld bezig, van de familie Dees. En die vertelde ons dat het geen bloemplukveld was geworden, maar dat het ook een soortement patrijzenakker of een akkerrand was geworden. Ah, ja. En dat kwam met name, zei zij, het valt allemaal niet mee om zo'n akkerrand goed te krijgen, want het was van het voorjaar
op het moment dat we moesten zaaien en het veld eigenlijk moesten gaan beginnen, was het 8 weken kurkendroog. En hoe heb jij dat opgelost? Nou, dat heb ik mooi opgelost, de boerderij ondersteboven, omdat het bij ons net naast ons boerderijterras is. En ik natuurlijk met een slang 4 avonden, volle avonden, het veld heb kunnen begieten. Ja. En daarom, als je terugkijkt naar onze route de hele dag, was ons veld eigenlijk best mooi. En zijn we toch flink wat velden tegengekomen die het lastiger hebben gehad. Ja, kun je nog herinneren? Ja, heel goed. Dus we zijn van Zaamslag vervolgens richting Axel gereden. Kun je nog herinneren? Ja. En ik wil even kijken of we naar de foto's. Hier zitten we nog bij ons. Ja. Dus misschien kunnen we iets verder. Hier zitten we zeker nog bij ons, want dat is boerderij ondersteboven. Hier staat, dit is onderweg naar Zaamslag nog. Ja. Daar zijn we gestopt bij een akkerrand. Ja. Toen vertelde ik je, dit ziet er mooi uit, maar dat mag je niet plukken. Nee. Kun je nog herinneren? Ja, zeker. Jan plukte overigens wel, zoals je ziet. Ja, maar dat mocht eigenlijk niet, hè? Nee, maar zijn ik op voorstel van jou. Ja. Voor de foto, hè? Ja, ik zei van, pluk deze maar. Want dit is een hele mooie, zei ik nog. Weet je nog? Klopt, ja. En dat was een sigorij die plikte. En de sigorij was zo mooi, omdat die heel mooi bij jouw auto past. Oh, vandaar natuurlijk. Ja, die stond op de achtergrond, hè? Ja. Hier is die mevrouw in Zaamslag van de familie Dees. Die wel heel druk was, maar die had wel een heel mooi veld. Maar dat was een veld met bloemen voor bloemboeket. En zie je wel, je ziet overal velden. Maar hier mag je ook niet plukken. Nee, hè? maar wat is dit? Dit was, kun je nog herinneren wat dit was? Ik weet het niet precies meer. Ze heeft het wel verteld. Het staat wel en we hebben een reisverslag gemaakt. En ik heb het wel in het reisverslag gezet. Ze heeft het in ieder geval gezegd. Het is een bloem die veel in boeketten wordt toegevoegd. Ja. Hier staan we. Dat was wel een mooie akker. Die zag er over het algemeen heel mooi uit. Die leek ook wel 100, 150 meter lang te zijn. Dit was op de Axelse straat 122, als ik het goed heb, bij de boerderij Hoeve. Dan zal ik even spieken, Jan, voor de zekerheid. Helemaal goed, want je mag het niet fout zeggen, hè? Ik mag het niet fout zeggen. Het is bij Harm van Hoeve. Ja. En het is de boerderij die heet Pauwvliet. Hoeve Pauwvliet. Pauwvliet, ja. En Harm van Hoeve, gelukkig zagen we hem. Hij was toevallig ter plekke, dus hij kon ons ook nog het een en ander vertellen. Maar hij heeft ook een theeveld. En 3/4 van het veld waar we op zaten te kijken, aan de voorkant was het een bloemplukveld, maar op de achterkant was het een theeveld. Hij is heeft ook in bepaalde artikelen gestaan, is volgens mij ook op de regionale tv geweest met zijn veld. Hij heeft bloemen gezaaid om thee van te maken. Met name om te onderstrepen dat heel veel bloemen ook in de thee passen. Je moet altijd voorzichtig zijn, want niet alle bloemen kunnen in de thee. Maar hij heeft een bloemenveld van bloemen die wel in de thee kunnen. Maar aan de voorkant had hij een prachtig bloemenveld. Ah ja. En ik heb daar ook een bloem geplukt, maar ik kan de foto niet meer zien. Maar volgens mij, nee, dat ben jij. Dat is weer een veld verder, Jan. Oh ja, dat is met de blauwe tractor. Dit was onderweg, kun je nog herinneren? Ja. Dus na de Axelse straat, we hebben met Harm even gesproken. Hij zei, het idee is eigenlijk afkomstig uit Walcheren. Daar hebben zelfs bepaalde Borselen, bijvoorbeeld de gemeente Borselen had wel, zei hij, 30.000 euro geïnvesteerd om er een succes van te maken. Nou, je moet weten, in Zeeuws-Vlaanderen doen we het allemaal zonder subsidies. Dus het is extra moeilijk om het te doen. Er wordt geen subsidie vergeven voor de mensen die een bloemplukveld hebben. Dus dat zijn de boeren die dat echt op eigen houtje, met eigen investering en soms met wilskracht kunnen en moeten doen. Ah, ja. Want het is geen sinecure, hè, heb je gezien. Nee, maar dat is gewoon passie, toch? Het is passie van bloemplukkakkers. Okay, ja. Van Axel zijn we richting Spui. Volgens mij werden we ook doorverwezen van rij richting Spui, want daar zit ook een mooie akker. Ja, dat was bij die molen. Dat was bij die molen. Ja. Die akker hebben we niet gevonden, maar we hebben wel die mooie akker gevonden waar jij in stond, met die mooie bloemetjes. Ja, die hebben we en net ik zou gezien. volgens mij uitzoeken welke bloem het is, maar ik heb het niet gedaan, Jan. Ja, Dus zo spijt niet me, maar ik uitkomen. zal nog een keer terug moeten komen. Nou, maar ik denk dat de kijkers ook wel een mailtje kunnen sturen of zo van wat het dan wel is. Ja, dat kan Beetje wisselwerking, zeker. Ik zal in ieder geval proberen om het reisverslag op de website van de Agrarische Natuurverenigingen te laten zetten. En in dat reisverslag hebben we de adressen gezet van de bloemplukvelden waar we geweest zijn. En ook of ze geslaagd waren of niet. Even de website van die organisatie. Uit mijn hoofd, het is de Agrarische Natuurvereniging Groene Oogst en Bloeiend West. Maar vraag me niet exact de belettering van maar dat kunnen ze wel googlen. Tegenwoordig kunnen mensen makkelijk achter een website komen. En toen zijn we nog verder naar het westen gereden. Toen zijn we verder doorgereden. Toen zijn we gegaan naar, dan moesten we een flink eind rijden, want dan zijn we naar Zuid-Zande gereden. Ja. Want we hadden gehoord dat we vlak na Zuid-Zande, daar moesten we goed opletten, want er stond ook een mooi bloemplukveld. Ja. Kun je nog herinneren? Ja. En toen reden we te ver, toen konden we het niet vinden. Toen heb ik nog telefonisch contact gehad met degene die me oorspronkelijk vertelde dat het een bloemplukveld was.
Toen zijn we op aangeven van hem, zijn we toevallig bij een boer, bij zijn broer gekomen, die in een vogellakker met de tractor aan het rijden was, aan het werken was. Die spraken we aan en die bekenden eigenlijk het ligt hier tegenover. Toen zijn we gaan kijken, we hebben het gevonden. Hij had inderdaad zaad gekocht, maar door de droogte had hij besloten om het niet te gebruiken. Nee. Dus het veld was van vorig jaar. Dus was natuurlijk, en dat zie je dan hoe moeilijk dat is, een jaar daarop komen nog wel een aantal van die bloemen terug. Maar het begint toch te veronkruiden, zal ik het maar even zeggen. Maar goed, het was een eerlijke bekentenis. Maar het is nooit weg, want de zaad kan je volgend jaar weer gebruiken. Ja, de zaad kan die volgend jaar weer gebruiken. Blijft echt goed. Ja. En misschien kunnen we straks mensen nog op het idee brengen aan het eind van dit gesprek om toch nog eens wat meer aan te doen. Dat we niet allemaal overal grasvelden hebben, maar dat we ook eens ergens een perkje hebben met bloemen in plaats van grasvelden. Wij werken ook in een slootrand bijvoorbeeld? Nou ja, slootrand is natuurlijk een beetje lastig soms, maar er zijn wel heel veel grasvelden die 10 keer in een jaar gemaaid moeten worden door gemeentes. En gelukkig zijn er initiatieven. Ik heb in de gemeente Hulst gezien dat bloemetjes voor de bijtjes of zo was het. Ja. Dat er bepaalde grasvelden zijn omgetoverd, wel heel voorzichtig in bloemenvelden. En als je dat in een wijk doet en je hebt een klein grasveld in een wijk en je moet dat zoveel keer maaien, waarom zou je dan de gemeente niet vragen om het 1 keer te bewerken en dan samen met de buurt in te zaaien? En dan kun je de agrarische natuurverenigingen vragen om raad voor het mengsel. Zij zorgen voor het mengsel. Je kunt het mengsel daar kopen. Je kunt samen een plukveld maken. Je kunt je bloemetjes daar plukken. Ja. Je moet er misschien met de buurt een keer doorheen om eens wat onkruid eruit te halen. Ja, dat is wat Annie bij mij ook doet op de boerderij, toch? Ik weet er 6 te staan in de gemeente Hulst, van die velden waar jij het over hebt. En we hoorden ook van, wat was het, de tuinen van Groede. Ja, daar hebben we ook een keer een programma voor gemaakt. Ook een programma voor gemaakt, dus dat je een keer, dat je ook kleine veldjes beschikbaar kan stellen om daar specifiek met bloemen om te gaan en daarvan te leren. Maar dat zou best kunnen. En dat is goed voor de insecten, is goed voor de vogels, brengt kleur en vrolijkheid in beeld. Dus ik zou dat als gemeente zijnde zeker stimuleren. En ik wil dat hier in ieder geval doen. Ja, ook zeker voor de gemeente Terneuzen. Maar goed, we zaten in Zuid-Zanden en vervolgens zijn we doorgereden naar Nieuwvliet. Nieuwvliet, ja. En in Nieuwvliet moesten we gaan buurten bij mini-camping De Katshoek. Waar ik net van zei, Monique van Kampen de Winter ontving ons ook hartelijk. Ja. Ik zal even kijken hoe we de foto's inmiddels zitten. Want zitten we nog in Nieuwvliet. Ja. Dit is de man die ons eerlijk vertelde dat het bloemplukveld niet was geworden. Ja. En hier zijn we bij minicamping De Katshoek. Monique van Kampen de Winter, die ons hartelijk ontving. En volgens mij zaten we al halverwege de dag, dus het werd tijd dat we eens een kopje koffie dronken. Ja. En ze gaf ons een heerlijk kopje koffie. Ja. We waren echt welkom. Ja. En ze leidde ons de camping rond. En wat zij bijvoorbeeld had gedaan, en dat is toch een voorbeeld voor anderen ook. Ze had in haar camping, in een middenterrein, langs de randen van het middenterrein, had ze heel mooi bloemen gezaaid. Die de vrolijkheid opleveren, maar die de mensen ook mochten plukken. En je hebt toen een mooi verhaal verteld over Lucerne. Nou, ik heb toen verteld is dat bij haar kon je heel goed zien dat in 1 rand was beter gelukt dan een andere rand. Er was ook een rand bij waar weer akkerscherm overheerste een beetje. Dus waar het niet allemaal goed uit was gekomen. Toen heb ik dus verteld van wij merken dat we elk jaar specifieke mengsel moeten maken. Want soms zit er in een mengsel van vorig jaar komt te veel op en dan gaat het overheersen. En dan wordt het niet mooi. Nee. Dus dat mengsel is wel belangrijk dat we dat met elkaar een beetje coördineren. Okay. En niet iedereen doet mee. En dat is eigenlijk ook jammer. Want als je allemaal meedoet, kun je samen het zaad maken. Kun je het allemaal goedkoper maken. En dan kun je ook instructies krijgen en adviezen krijgen om dingen te doen. Ja. Ik denk dat Monique heel blij is. Ja, en met Monique heb ik ook gezegd, er was een stuk bij, dat was niet goed. En dat had ze al eerder gehad. En dan zei ik van, laat dat nou eens een jaar, doe dat nou eens een jaar niet. En zet daar nou eens lucern. Want lucern is een klaver met een diepe wortel. En als een stukje veronkruid, dan kun je met lucern, als je dat 1 jaar of 2 jaar doet, kun je het onkruid onderdrukken. En daarna weer gewoon een bloemplukveld ervan maken. Ja, dat doen wij bij ons op de boerderij ook. Ja. We maximaal 3 jaar achter elkaar een veld. Dan zetten we een paar jaar lucern. En dan kunnen we dat veld weer als bloemplukveld gebruiken. Oké. Dat was de tip. En na De Katshoek zijn we... Toen zijn we. Hoe zitten we? Waar zitten we met de foto's? Oh, hij zit al verder. Hij zit al in de Essenhoeve. Dan moeten we even terug. Hè? Ja, dat geeft niet. We kunnen ook de foto's hebben we gezien.
Met minicamping de Katshoek zijn we inderdaad gereden naar minicamping de Essenhoeve, zoals je weet. Dus waar we nu zaten. Daar heeft de zoon Niels, dat is de familie Risseo. En zo'n Niels die, ontving ons hartelijk. Ja. En die leidde ons door een bloemplukveld wat niet is aangesloten bij de Agrarische Natuurvereniging. Nee. Eigenlijk maar dat kun je wel plukken. Eigenlijk jammer, maar hij had wel een heel mooi bloemplukveld. En daar kun je ook plukken. Ja. Toch? Ja. Hij had alleen iets anders gedaan. In een bloemplukveld staan alle bloemen dwars door elkaar. Dus dan heb je allerlei verschillende soorten bloemen. Hij had ook aparte bloemen. Hij had allemaal bloemenperkjes gemaakt. Oh, zoals je op de foto ziet kun je een veldje... We zagen een veldje met goudsbloemen. Maar we zagen bijvoorbeeld ook velden met bloemen die niet in het mengsel zitten. Zoals dahlia's en... Wat je wel krijgt is, omdat die bloemen natuurlijk allemaal in een bloemplukveld wordt het mengsel zo gemaakt. Dus dat je beginnende bloemen hebt en bloemen die iets later uitkomen en bloemen die dan wat groter worden. Ja, wat hij natuurlijk heeft is met die perkjes is dat een perkje soms niet meer zo mooi is. Nee. En een ander perkje weer wel heel mooi is. Ja. Dus dat geeft niet, want je kan daar ook bordjes bij zetten wat alles is. Want we hebben wel wat bloemen genoemd die erin zitten, zoals grote akkerscherm, zonnebloemen, de bolderik, de safloer... de lavatera, allerlei verschillende soorten bloemen komen erin voor. Maar dan kun je dus voor een bepaald bedrag kun je er ook plukken. Ja, kun je voor een bepaald bedrag kun je daar bloemen plukken. Nou. En dan zijn we vervolgens van de Essenhoeve naar Katzand en Retrangement gereden. Ja, ja. Daar hebben we gezien is dat je ook als privé een mooie tuin kan maken. We zijn bij Mooi Buiten geweest. Even kijken, dat is hier inderdaad, waar we dit mooie bordje ook hebben gefotografeerd. Ja, lees eens even voor, want dat is wel heel mooi. Hè? Waar in de natuur een willig is vaak een weg te vinden. Hè? Geert de Kokker, dus geweldig dat je zoiets verzint. Ja, maar ik vond dat ook wel mooi, want dat geldt eigenlijk in die bloemplukvelden ook. En vandaar dat ik hem gefotografeerd heb. Ja. Want je moet gewoon een beetje creatief zijn. Er zijn gewoon best mooie perkjes te vinden in je eigen tuin, een hoekje of ergens in een gemeenschappelijke hoek waar toch niet veel aan de hand is. Ja, benut het en zet er bloemen in plaats van gras, zou ik maar zeggen. Oké, hebben we nog meer... Maar die mensen die hebben het voor zichzelf, dus dat is geen bloemplukveld. Nee. Dus daar moeten we wel bij zeggen, want ze hebben wel het zaad ook gekocht bij de Agrarische Natuurvereniging. Dus mooi dat ze mee hebben gedaan. Maar ze hebben niet... Ze willen niet dat je plukt op het eigen veld. Ja, en dat gebeurt natuurlijk ook. Dus je kan niet overal zomaar klakkeloos gaan. Ja, maar het lijkt me als je ergens voordat je op het terrein gaat, dat je even netjes vraagt of dat je mag... Ja, maar soms wordt dat wel aangegeven door een goed bord, dus dat je dat kunt. En wij proberen natuurlijk nu met dat reisverslag en die adressen te noemen ook mensen aan te geven waar ze kunnen gaan. Ze kunnen plukken. Maar je kunt dus beslist niet overal plukken. Ja. En dat is natuurlijk toch ook heel duidelijk om dat aan te geven. Want een wintervoedselakker die ziet er prachtig uit. We hebben een hectare wintervoedselakker ook naast onze boerderij staan. Daar staan ook klaprozen, daar staan gele ganzenbloemen in, daar staan zonnebloemen in. Daar staan korensoorten in, aan gerst en in tarwe in. Het ziet er prachtig uit. En je hebt de neiging dus om uit te stappen en daar te plukken. Maar doe dat nou niet. Ja. Want het hoort niet, want het is voor de vogels gedaan. Ja. En we hebben ook een patrijzenakker gehad 2 jaar geleden, wat een zonnebloemenveld was. Mensen wilden daar met liefde foto's maken. Dat mag ook, maar vraag dan eerst of je foto's mag maken. Want zo'n veld is er om die vogels en de beestjes rust te geven. Ja, ik snap het, ja. En dan wil je erin, dan stap je uit. In dit geval hadden ze toevallig ook nog een hond bij zich. Die hond die liep nog los. Nou, die richt gewoon schade aan. Dat moet je niet willen. Nee, dat moet je niet willen. Dus vraag dan. En als er een akker ligt, de nabijgelegen boer kan je echt wel vertellen wat mag. En begeleid je eventueel nog wel om een paar foto's te maken. Want die vindt dat ook leuk dat ze een veld in de Hoe ging onze safari op de bloemen nog verder? Nou, toen zijn we wilden eigenlijk ook nog naar Oost-Vlaanderen. Want we hadden ook nog een adres in Nieuw-Namen. Maar die man had eigenlijk al van tevoren gezegd, dus dat kom maar niet. Nee. We hadden ook bij het Groot Eiland, de echte voorganger Martin Dekker, die mij had aangesproken, is kom nou niet bij mij, want bij mij is het niet zo goed gelukt dit jaar. Nee. Ja, dus er zijn nogal wat velden die niet gelukt zijn. Hè? We hebben 8 weken droogte gehad en niet elk veld ligt naast een boerderij. Nee. Dus dat is gewoon heel lastig. Ja. Harm van Hoeven had een hele mooie in Axel. Die had zijn spuit geladen met... Die had zijn spuit geladen, Jan, weet je nog? Ja. Met water. En die was een aantal keer met zijn spuiter doorgereden, waardoor het toch een heel mooi veld was geweest. En waar was dit nou ook? Dit was nog steeds een mooi buiten, bij die mooie strook. Je ziet het hier, hè? Die ziet er prachtig uit. Dus die geeft echt de neiging om te plukken. Ja. Maar hier
Was Dus het niet de bedoeling. Oké. Snap je? Ja. Dus nog eens een keer, dat je hebt wintervoedselakkers. Je hebt dus bij ons heb je dus patrijzenakkers. Je hebt ook heel veel akkerranden. Dikwijls zie je dat wel, want daar staan borden akkerranden bij. Oh ja. En dan, dan weet je, is niet de bedoeling om te plukken. Geniet ervan, onderweg. Zoals jij op een gegeven moment in dat mooie veld met die mooie bloemen stond. Heel mooie kleur. Maar dat is allemaal niet de bedoeling om te plukken. Dus daar moeten we wel rekening mee houden. En was dat het einde van de safari? Nou, dat was in ieder geval onze tijd. En toen zijn we niet direct teruggereden. Volgens mij hebben we nog wel ergens iets een biertje gedronken. Hè? Volgens mij wel, hè? Dus dat was ook wel nodig. Want Hadden we na zo'n lange dag. Maar wat vond jij nou, Jan? Heb je daar een goede indruk van de bloemplukvelden gekregen? Nou, ik vind het geweldig. Want ik denk dat er heel veel mensen, die hebben bijvoorbeeld een slootrand. Ik bijvoorbeeld ook. Er staan brandnetels. Ja, en die moet je toch... Ik kan je vertellen, we hebben in Zeeland een distelverordening. Ja, vertel. Voor de distels, want we hebben heel veel plekken gezien waar het ook distels waren. Hè, of waar je, noem maar wat, Sint-Jacobs kruiskruid veel ziet. In principe wordt erop gecontroleerd. Maar je ziet wel, soms wordt het ofwel oogluiken toegestaan of loopt het fout. Jij promoot toch dat er meer handhaving moet zijn? Je moet in ieder geval eigenlijk zelf opletten dat dat niet te gek wordt. Want een distel, trekken is stekken, zeggen ze. Maaien is saaien. Ja. En dat komt ook echt uit. Ja. Het is niet zomaar roekzieloos even een distel wegtrekken. Die moet je goed behandelen. Wortels eruit halen. Zoveel mogelijk met wortel en al. En zeker op een bloemplukakker die biologisch is. En waar je dus eigenlijk niet moet spuiten. Zit heel veel handwerk aan. Ja. Dus het gaat niet vanzelf. En dat Sint-Jacobskruid is ook nog... Sint-Jacobs kruiskruid. Is niet goed voor paarden. Nee, dat is niet goed voor paarden. Dus dat zijn ook... maar distels ook. Je ziet soms velden waar distels en Sint-Jacobs kruiskruid overheerst. Ja. En dan zou ik bijna zeggen melden, maar dat moet je niet. Maar ik denk dat de boer ter plekke weet dat het eigenlijk in de distelverordening staat. Ik heb ooit een controleur van de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit op mijn erf gehad. En die zag 1 distel staan en die pakte zijn camera al. Dus dan zie je hoe streng het is eigenlijk. Ja. Dus daar moeten we voor oppassen, want... Als je daar niks aan doet, dan gaat het veronkruiden. Ja. Zeg, dat zaad, waar kunnen ze dat bestellen? Nou, dat zaad is te verkrijgen bij de agrarische natuurverenigingen. Dus de Groene Oogst en Bloeiend West. Die doen dat elk jaar. Wij zitten inmiddels als boerderij ondersteboven in het 6e jaar volgens mij. En elk jaar komt er een seintje. En je moet er eigenlijk van uitgaan. Dus je moet niet zaaien voor 1 mei. Laat echt de kou eroverheen gaan. Maak het ook niet te laat, want dan wordt het weer te droog. Ja. Maar pak maar rond 1 mei. Dus dat betekent dat je ergens in eind maart, begin april je zaad moet gaan bestellen. En je hoeft echt niet veel te hebben. Want met een ontje kun je al veel, want je zaait het grote als je nou 100 vierkante meter hebt, hè? Ja. Hoeveel zaad heb je daarvoor nodig? 100 vierkante meter heb je dikwijls al met een paar onsjes heb je dikwijls al genoeg. En wat kost het per ons? Nou ja, per kilo is het op dit moment, naarmate er meer mensen meedoen... zaten we 6 jaar geleden op €50 de kilo. Maar inmiddels is dat wel al gezakt tot zo, zeg maar, rond de €35 de kilo. Oké. Dus dat is geen probleem, denk ik. Bij ons op het dorp komen mensen uit het dorp ook gewoon in het voorjaar, bij mij, en komen ze gewoon een onsje zaad halen. Oké. Dat kan ook nog. Ja, dat kan natuurlijk ook. Dus als je bij zo'n boer zoals Harm van Hoeven binnenstapt, die helpt je ook graag. Ah, mooi. Ja. Goed. Zijn er nog dingen die je wilt benoemen? Nou ja, vond je het niet een kleurrijke dag dan? Ik vond het een kleurrijke dag. Ik vond van de 10 hadden we er ongeveer 4 die echt mooi waren. Ja. Jammer, maar dat komt ook. Dat moeten we mensen vergeven, want het was gewoon ook een heel slecht jaar. Ja. Maar ik hoop er volgend jaar 20 te hebben en dat we dat rondje weer kunnen maken en dat we kunnen laten zien. Zo moet het. Nou, het rondje met de eentje was perfect. Ik vond het gezellig. En ik vond dit ook heel informatief. En daar is Geldermonnik voor. Ja. Passie voor de... bloemplukakkers. Bloemplukakkers. En de kleurrijke bloemen. Ja, goed. Nou, hartelijk dank. Graag gedaan, Jan. Voor jouw rit vanuit Hulst, helemaal. Ja. Goed. Nou, beste kijkers, dit was dan weer een informatief programma over bloemen. Ik zou zeggen, zet allemaal de bloemetjes buiten. Volgend jaar. Volgend jaar in ieder geval 20 velden in plaats van 10. Oké. Gaan we voor. Dank je wel.